Stel u voor, je bent aan het koken en plots... uw oven schiet in brand. Vuur. Type 1. Blinde paniek. Type 2. Ik neem enkel mee wat belangrijk is. Type 3. De rust zelf. Het is een grote brand. Ik zal sowieso met een pompwagen afkomen. Kun je een keer iets vragen? Uw stem die komt mij bekend voor. Hè? Heb ik u toch gezien op de kermis vorig jaar? Hey, zeg, hoe is dat met u? Jij werkt bij de pompiers of wat? Type 4. De fixer. Oh nee, brand! Oei.